Ken je het wat vinden? Oh, sorry. Ken je het wat vinden? U verstaat geen Fries? Nou ja, dat moet ik nog leren vandaag. Ik vind het prachtig. Mooi gedaan. Educatief grandioos. Heel indrukwekkend. Het roept heel veel herinneringen op. Want ik ben van voor de oorlog. En ik zie daar een fiets met een zitje erop. Hetzelfde zitje heb ik ook op gezeten. Ja, het doet me heel veel. Ik kan me bijna pakken. Wat vindt u hier niet van? Ja, heel grappig. En het lijkt me heel goed, want zo heb je tenminste niet dat het meteen gestolen wordt. Hoewel, ik krijg neiging om het iedere keer weer te proberen. Wat vindt u van het Fries Museum? Ja, prachtig. Prachtig. Wij zagen gisteren op de televisie de opening van Koningin Máxima. En wij zaten aan een meer waar het regende, dus wij dachten we gaan naar Leeuwarden. Lekker licht, veel glas. Ja, heel prettig. Zo te horen komt u niet uit Friesland. Nee, uit Haarlem. Soesto, mij, wat Friesk leren wollen? Dat wie het. Dat was het. Bedankt en tot ziens. Dankjewel en ontjen. Schön een klachtafel. Juist die wat? Wat? Een klachtafel. En witske. Het gebouw alleen is al en er zit ruimte in en licht en kleur. Ja, ik vind het mooi. En ken je dit alle jaar in Perenwoerkers Museum? Nee, nooit een keer. Ik kom gauw dan. Nou, wat vond je ervan? Ja, ik vond het wel een mooi museum. Ik ga me hier het trein heel uren van maken, dus dat zei ik in hard eigenlijk.